Magikarp level 20, there we go. Huh? Oh mensen, ik zie daar een gouden Magikarp op de grond liggen. What? Magikarp is evolving? Dat mende niet. Dat mende niet. There we go. Fucking ziek. Yo kijkers van Duffy Games en leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe aflevering van Pixelmon. We gaan vandaag lekker verder met de Pixelmon serie. Heb je er zin in? Klik alvast even die like aan. Welkom bij een nieuw abonneer meteen. En ja mensen, of course is Dylan erbij. Hallo Dylan. Hey. Even voor jou een update Dylan, want jij hebt volgens mij de aflevering met Eevee en Shiny Magikarp was je erbij. Eevee heb je gemist, volgens mij. Ja. Ik heb inmiddels twee Eevees weten te vangen. Twee mannetjes aan level 11 en level 10 volgens mij. Ik heb ook in de reactie gevraagd wat zouden kijkers vet vinden voor een Eevee. Heel veel mensen zeiden een Umbreon, een Glaceon, want ik heb niet een hele goede ijs-Pokémon. Maar met name denk ik maar dat ik die Eevees moet gaan laten breeden, I guess, voor meerdere eieren. Want uiteindelijk heb ik natuurlijk wel het idee om alle Eevee-evolves te gaan maken, of course. Maar één probleem wel, Dylan. Daar kwam ik eigenlijk meteen later achter. Eigenlijk zodra ik zeg maar, de opnames had uitgedaan en ik keek mijn opnames terug om te gaan editen wat. En ook dacht ik in één keer bij die Eevees. Shit. Ik heb ze gevangen met een Ultra Ball in plaats van een Friend Ball. Dus het wordt wel wat moeilijker om een Umbreon te maken. En de andere was, die ook met Happiness moest evolven, was de... durf ik ze natuurlijk niet te zeggen. Maar die ben ik dus ja, eigenlijk vergeten te vangen dus met een Friend Ball. Dus die moet ik eigenlijk bij me hebben en dan eruit hebben om te gaan lopen ermee. Ga ik ook zeker doen mensen. Maar voordat we dat gaan doen, gaan we hier even nu een waypoint zetten. Namelijk waypoint bla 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 bla. Confirm. En wij gaan nu terug naar ons dorpje TP'en. En wij gaan meteen één Ditto met een Eevee hier in de machine gebeuren zetten. Ook al houden Ditto's op het moment van elkaar. Ja, ze houden van elkaar elke dag een beetje meer. Oh, er zit er weer een ei in ook. Deze Ditto's die zitten mijn partij door te... Nou ja, dat... What the fuck? Oké, dan. Claim Egg. Wauw, wat ik dus wou doen mensen. Dat is niks meer dan, ik ga één Eevee met één Ditto erin zetten. Want dan kan ik natuurlijk baby Ditto's of baby Eevees krijgen. Of eieren ervan. En dan kan ik dus weer uiteindelijk alle Evolves ervan gaan maken. Dus dat is even het idee wat we nu gaan doen. Dus wat we nu doen is, we doen even een één Ditto. Die level 41 Ditto houden erin. Deze mag eruit. En we doen de Eevee van level 11 erin. Zo, hoppatee. Goed, dan gaan deze twee, als het goed is, van elkaar houden. Eevee is more attracted to Ditto every day. Dus dat is meteen zo van, oh, ze houden van elkaar. Je ziet ook meteen Ditto richting Eevee lopen van, hallo. En dat is goed. Ja, lopen? Nou ja, Ditto die is aan het slibberen. Weet je wel? Dat dus. Ja, ja. En dus dat gaat goed. En wat wij ondertussen natuurlijk doen, is we nemen of course ons ei mee. Want ja, we gaan natuurlijk wel ons ei laten uitkomen. Dan moeten we toch, denk ik, onze Growlithe. Hoewel, ik moet heel veel opzoeken, mensen, voor onze Growlithe. Even kijken, waar kan ik zoeken op de Poké-website? Niet, dan doen we hier gewoon achter Growlithe. Hoppatee. Want ik moet heel even spieken. Oh, er zijn geen... What the fuck? Waarom zijn er geen zoekopjes gevonden van Growlithe? Heb ik verkeerd gespeld waarschijnlijk. Of gespeld geschreven. Dat kan maar zo. Maar volgens mij had ik het gewoon goed. Maar ik moest nog een E achter vandaar. Ik moet heel even spieken, mensen, voordat ik mijn Growlithe weg doe. Kijk, dat is het probleem. Growlithe leert op level 45 Fire Blitz. Kortom, een aanval van 120 power en een 100% accuracy. Daarna kunnen we hem namelijk gaan evolven into een Arcanine. En dan heeft hij zo'n beetje alle goede dingen wel geleerd, zeg maar, voor de Arcanine. Dus op zich kunnen wij onze Growlithe op dit moment nog niet wegdoen. Natuurlijk wil ik ook gewoon onze Quinlava laten evolven. Hij is level 31 op het moment. En ik heb mijn Metacross bij me. Dus ik denk dat ik mijn Metacross tijdelijk eventjes in de PC flikker, het ei meeneem, want hoe de hell knows wat erin zit. We nemen of course gewoon de PC mee. Voor het geval zo'n Move Relearner tegenkomen, kunnen we Mewtwo alsnog Psychic leren, zijn we blijkbaar vergeten. Dan gaan we gewoon kijken wat natuurlijk uit het ei gaat komen. En daarbij komt kijken dat heel veel mensen ook nog zeiden in de reacties, jemig Duffy, wat een reacties, dat de Bug-type Pokémon die ik eruit had gekregen, wacht, ik zal hem even opnoemen voor Dylan, als ik hem goed ga uitspreken. Nou, Dylan, daar gaan we dan. Ik moet hem even gaan zoeken. Waar heb ik hem in godsnaam gelaten? Oh, ik heb hem hier. Een Leavanny heb ik. Oh, Leavanny, oké. En wat er wel nice is dat hij die aanval heeft, waardoor dus voor mij dat daar de Pokémon op 1 HP door blijft. Dus heel veel mensen zeggen, Duffy, ga hem wel trainen, ga hem gebruiken. Maar het is een Bug-type. Nou, laat ik het even zo zeggen. Je hebt die Pokémon helemaal niet nodig. Ga in het Birchwood Forest, zoek een Kirlia, mannetje. Pak een Dawnstone, geef die aan die Kirlia en je hebt een Gallade. Dat is een Fighting Psychic type, veel sterker. En heeft ook False Swipe, standaard op level 50 of zo. Dus... There we go.
Nee, maar sowieso, ik weet ook niet of ik hem wel gaan trainen, maar mensen lieten hiervan wel reacties erover achter. Mensen, wat nu voornamelijk ons doel gaat zijn, is natuurlijk om onze Growlithe nu één level up te gaan gooien. En ook wat we ook natuurlijk willen, is dat we onze Magikarp gaan trainen naar level 20. Dat we dus een shiny freaking Gyarados gaan krijgen. Dat is ook iets wat ik gewoon graag wil. Dus daarom zijn we gewoon nu ook hier nog even aan het trainen. We hebben hier een Move Relearner. Is dit nou de goede als... Ja, dat betekent, mensen, dat ik alsnog hier nu mijn Mewtwo kan gaan pakken. Hebben jullie even mazzel ermee, zeg mensen? Wauw. En dan kan ik dus nu hier Mewtwo... Ik moest hem... wat moest ik hem ook weer gaan leren? Psychic. Confused, Distress, Swift, Psy-Up, Miracle, Psychic. Oh ja, hier. En die gaan we dan leren voor... Wacht even, dat wordt moeilijk. Dylan, ik heb Aura SP hier. Ik heb Psycho Cut, ik heb Future Sight en ik heb Safeguard. Psycho Cut. Ja? Oké, want ik wil Safeguard inderdaad wil ik houden. Dat vind ik wel een nice aanval. Oké, doen we dus Psycho Cut voor Psychic. Hoppatee mensen, ik heb hem gerelearned. Ik zag het in de reactie staan. Dat is nu in ieder geval allemaal gedaan. Heb ik verder nog een Pokémon die ik moet aanvallen, moet relearnen? Wacht, ik moet wel natuurlijk de Pokémon weer meenemen. Volgens mij niet. Volgens mij heb ik nu alles wat ik hem wou leren, volgens mij. Volgens mij wel. Goed, we nemen ondertussen dit ding weer mee. Dit is ook weer mazzel dat we die zijn tegengekomen. Wauw. We hebben vandaag weer een heel veel mazzel. Terwijl we hier een Oddish zien. Oddish, mijn kleine vriend. Kom eens even hier. Hoppatee. Oddish, we gaan jou eventjes flamethroweren. Voor de mensen die zich afvragen, Duf, waarom heb je nu niet één Eevee alvast bij je dat hij losloopt? Wanneer ik in een Pokébattle op het moment ga, gaat die Eevee weer instant in mijn Pokébag. Terwijl, Dylan, je gaat me niet geloven. Ik zit in een Roofed Forest. Er staat hier een Move Relearner en nog geen 25 stappen verderop staat er nog één. Wat? Ja, dat dus. Dat is een beetje overkill. Ja, maar die kom je echt heel veel hier tegen. Magikarp level 19. Oeh, mensen. Closing in on Magikarp. Even kijken, Growlithe, hoeveel XP moet jij nog? Jij moet nog, kan ik dat zien? Nee, dat is hier. Hij moet nog 2000 XP, oké. En onze Magikarp moet nog... Magikarp moet ook nog 250 XP. Dan gaan we een shiny Gyarados krijgen. Hoe fucking vet wil je het hebben? Het is gewoon een rode Gyarados. Die gaan we wel trainen op zich. En nog wel eens af en toe gebruiken. Omdat het natuurlijk gewoon een shiny Gyarados is. Dat is gewoon fucking ziek. Shiny Pokémon moet je gewoon trainen. Klaar. En een Gyarados is nou niet een hele slechte Pokémon. Ook niet dat je zegt van wauw. Maar ook niet dat je zegt van wow, wat goed. Dus dat is ook wel nice. Terwijl ik het trouwens verkeerd heb gezien met XP blijkbaar. Want... Oh... Inderdaad, dat was hoeveel XP we hadden getraind. Magikarp heeft inmiddels 666 XP getraind. Like Illuminati confirmed. Dat betekent één ding, mensen. Deze shiny Magikarp gaan we 100% gebruiken ook als Gyarados. Want XP is gewoon 666. We moeten even kijken naar de Growlithe. Die moet dus nog 7000 XP voor level up. Niet wat ik zei. Sorry daarvoor, mensen. Dus mensen die reactie hadden getypt, verwijder die reactie maar weer. Is niet meer nodig. Terwijl we hier echt heerlijke Weeping Bells tegenkomen in dit Dark Forest. Van level 40 en dat soort shit. Echt fucking chill voor je Growlithe om hierop te trainen. We zien hier iemand rondrennen. Wat ben jij? Altijd boeiend om te checken. Jij bent een... Oh, een trader. Een Pikachu voor een Skitty. Dief en end op, man. Gek. En ik denk toch niet dat ik een fucking Skitty wil. En zeker niet voor mijn Pikachu. Kom. Eens even kijken wat hier voor Pokémon te vinden is. Oh, we zien... Oh nee, die is level 11. Daar krijgen we amper XP voor. Ik moet wel echt een beetje XP krijgen. We hebben hier een Abra. Nou, dat ga ik niet eens proberen. Die is toch alweer weg. Oeh, een Ivysaur. Wat? Wauw. Ivysaur. Level 17 Ivysaur. Dat is op zich best wel... Ja, best wel laag. Gaan we dan Ivysaur vangen? Waar... Oh, tuurlijk. Heb je al een Bulbasaur? Ja, en ik heb ook al een Venusaur. Waarom zou je dan Ivysaur vangen? Heb jij op zich best ook wel een punt in? Weet je, en ik zeker aanzien ik natuurlijk ook zo kan ja, vermenigvuldigen zoals ik zou willen, heb je dus inderdaad op zich wel een punt. Maar het is natuurlijk wel een kijk hebben dingetje, maar we verbranden hem gewoon. Oké, we luisteren een keer naar Dylan, mensen. Misschien is het ook een keer verstandig om te doen. Want ik was dan weer hetgeen dat ik denk van... Ja, ik wil hem hebben, want het is een Ivysaur, weet je wel? Maar ja, je hebt inderdaad wel een punt dat niet helemaal nodig is. Weet ik. Pokeball safe bij Dylan. Is wel zo. Kom op, man. Ik zoek echt eventjes nu gewoon nog even een Weeping Bell van level 40 of zo. Die ik gewoon... Hier ook weer een Oddish van 18. Die heb ik echt even nodig om... Oké, de vechten waarschijnlijk met een Oddish. Omdat ik gewoon... XP nodig heb voor mijn fucking Magikarp. Oh! Magikarp level 20. There we go. Huh? Oh mensen, ik zie daar een gouden Magikarp op de grond liggen. What? Magikarp is evolving? Dat mende niet. There we go. Fucking ziek. Oh my days.
Daar gaat die mens, hij gaat groeien. De shiny Magikarp gaat groeien naar een shiny Gyarados. Oh yes. And there he is. Wow. Oké, wat ik nu eventjes heel vet vind om te doen is eventjes bovenop deze bomen te klimmen of in ieder geval ergens gaan staan. Eventjes mijn shiny Gyarados pakken en ook mijn non-shiny Gyarados, om zo maar te zeggen. Dus het klinkt wel meteen heel denigerend, hè? De non-shiny. Maar ja, het is nou eenmaal zo. Even kijken, we klimmen even op deze padenstoel. We flikkeren even deze hier neer. En even kijken, hoor. Dit is wel heel ziek. We doen even de Quinlava, doen we even daarin. Waar is onze Gyarados? Oh, even kijken. Hij zit hier. Oké, there we go. Mensen, aanschouw hier een Gyarados. Dat is op zich een nice Pokémon. En aanschouw hier onze Gyarados. Oh, wauw. Hij is niet echt rood meer, Dylan. Wat? Hij is helemaal gereworked, toch? Ja, ik weet het. Beetje... Dat zag ik ook al in de server. Hij is blauw met rood, dacht ik. Ja, ik moet zeggen, vetter. Nee. Serieus. Vind je niet? Ik vind hem wel. Nee, dit is meer... Shiny Gyarados hoort rood en ja, maar... niet blauw met rood. Ja, maar dit is meer draakachtig, weet je wel? Dan ja, maar dus het hoort niet. Het is niet eens een draak. Het is, ja, oké, maar je snapt wat ik bedoel. Het is meer draakachtig bij de Gyarados zijnde. Maar ik moet wel zeggen dat ik op zich, ik vind hem vet. Dan gooi ik mijn Growlithe weg. Kom terug. Dat ik misschien toch wel liever de gouden Magikarp had gehouden. Nou ja, gouden Gyarados, dat had het afgemaakt. Dat is zeker, ben ik helemaal met jou eens. Maar Dylan, nu heb ik ook een vraag, hè. Waarschijnlijk is het antwoord er 100% nee op. Als ik een shiny in een breeding machine gooi, heb ik dan een kans op een... Nee, oké. Nou, dus ik wou zeggen, hè, een shiny, kans op een shiny dat hij erin zou zitten. Had wel vet geweest, alleen ik snap ook waarom het antwoord meteen instant nee is. Want op die manier heb je natuurlijk wel heel makkelijk shinies. Terwijl ik nu ook maar meteen denk ik een Eevee mee ga nemen. Ik doe dan toch denk ik nu even mijn shiny Gyarados. We gaan er nog trainen met Snowbirds, maar we zetten hem toch maar even op de bank. En we gaan even één Eevee eruit pakken. Eevee nog slaapt, are you kidding me? Oh boy. We gaan hier een waypoint zetten, hoppatee. Gaan we even naar huis tp'en. Waarom we de Eevee meenemen is natuurlijk nu weer gaan rondlopen. En ja, we gaan nog steeds in gevecht. We hebben wel de Eevee achter ons aan. Kortom, hij gaat happiness creëren. Waardoor we uiteindelijk dus deze Eevee kunnen gebruiken om een Umbreon van te maken. En dan uiteindelijk weer door. En we zijn of course nu ook ja, baby's aan het maken nog. Dus dat gaat ook gewoon door. Maar ja, bij Nixon schieten we helemaal niks mee op. Want hoeveel happiness heeft onze Eevee op het moment? Oh nee, moet ik wel bij de Eevee blijven. Stats happiness 70. En we hebben Dylan nodig, 270? 220. 220, oké. Nou goed, op zich, het is te doen. The fuck, we zien hier... Oh, dit is die aap-Pokémon hier. Die alleen dan de geëvolved versie ervan. Die is ook gereworked. Ziet er wel fucking nice uit. Oh, een Infernape. Ja, leuk, maar ik wil niet met jou... Ik wil helemaal niet met jou vechten, eigenlijk. Maar oké. Wil je mij alsjeblieft met een soort van rust laten... Alsjeblieft, Pokémon Tyranitar, go. Weet je, ik bedoel, we hebben even een probleempje. We moeten jou even aanpakken. Wil je mij met rust laten, zoals ik had gezegd? Dankjewel. Goed, dankjewel voor de XP, of course. Quinlava level 32, dat is wel nice. Eevee level 11, dat is trouwens wel kloten. Dat als we natuurlijk nu gaan trainen, dat onze Eevee level up gaat. Want als Eevee nu heel het level up gaat, gaat hij aanvallen leren. Maar uiteindelijk als we dus een Embryon hebben, wat dan ook. Of een Glaceon, wat dan ook. Gaat hij natuurlijk ook... aanvallen leren vanaf die kant. Dus wij zullen nu, stel we zouden een Glaceon maken, dan zullen we een Move Relearner moeten tegenkomen, willen we hem ijsaanvallen geven. En of course, dat is op zich geen probleem, want ja, dat is te doen en doen we veel vaker. Alleen het is natuurlijk fijner om hem gewoon in één keer omhoog te flikkeren. Ja, maar aan de andere kant, ja, mijn Move Relearner luck is natuurlijk wel hoog, dat wel. En Dylan, trouwens een vraag. Weet je ook hoe lang het duurt voordat je een happiness erbij krijgt bij je Eevee, voordat je 18 jaar rent? Gaat dat snel? Duurt dat? Hoe lang duurt zoiets? Duurt wel even. Oké. Okay. We zien namelijk nu ook een trainer van level 38. Die wil ik wel mee gaan vechten. Dus wat ik ga doen is toch mijn Eevee eventjes in de pokeball doen. En dan ga ik hem toch maar even in de... Oh, wauw. We hebben al 7 happiness getraind. Oh. Nou, dat heel lang gaat duren, dat valt ook wel mee. Nou goed, maakt helemaal niet uit. We gaan eventjes deze trainer hier aanpakken, want we zien hem hier toch zijn level 38. En hij heeft een Magnezone. Is dat evolve van een Magneton? Mhm. Ik wist niet eens, ik heb die nog nooit eerder gezien, joh. Hm?
Okay, leuk. Nice, I guess. Gekke Pokémon. We krijgen er wel goede XP voor. En we zien dat onze Growlithe level 45 is geworden. Terwijl die een Porygon 2 inzet. Maar mensen, zullen we wellicht zien. We hebben hier dus Fire Blitz. Dat is dus de aanval die ik nog moest halen op onze Growlithe. Nou is even de vraag, Dylan. Ik hou Crunch hou ik erop. Outrage hou ik ook op. Maar ik heb dus nu Heat Wave en Flamethrower. Dan neem ik toch aan dat Heat Wave eraf gaat. Kijk naar de powers, zou ik zeggen. Oké, Heat Wave wel een hogere power. Dat wel, alleen heeft 10 accuracy minder. Dat is het, ja. Oké, dan gaan we denk ik vlammenwerpertje weggooien. Even kijken, de user attacks is a breath on the opponent. This may also... Ik zou een 100% accuracy move sowieso houden. Toch wel. Mm-hmm. Oké, dan gaan we toch Heat Wave wegdoen. Ook al heeft hij een hogere power van 5. We krijgen er wel een 100% accuracy bij. En het is natuurlijk een 120 power. En het heeft zelfs, het kan de target met een burn effect achterlaten. Dus ja, we gaan deze gewoon leren. Yes, hoppatee, let's go. Oké, dan. Er zit een Porygon 2 in. We gaan meteen Fire Blaze er tegen gebruiken. Hoppatee. En Growlithe die... Oeh, best wel even aangepakt. En Growlithe is confused. En Growlithe is... Wat? Ik snap niks van deze, wat hij net allemaal stond. Ik heb het niet goed op. Hij maakt helemaal niet uit. We krijgen wel Pokédollars van ons... Oh, rustig aan. Pidgey level 3. Wat ben je weer agressief? Nou, hier, dood. Ik weet ook niet meer wat ik net wil zeggen. Ik wil dat we hier een Onix hebben. Dat is wel ziek, maar ik ga niks toch niks met die Onix doen. Right? Welke level ben je? Onix level 29? Nee, we zien hier nog wel een trainer. Dat is waarschijnlijk een Rock-type trainer. Maar kom eens even hier. Jij hebt Dwebbel. Dwebbelen. Oh, dat is die krab. Oh, nou die crunchen wij gewoon even door midden. Oké, dan in twee keer dan. Hoppatee. Wat heb je nog meer? Je hebt een Roggenrola. Oké, dat is allemaal wel, wat ik zeg, het zijn allemaal steenpokémons, dus niet verstandig, niet heel super goed erbij. Het terrein niet erin zetten, mensen, I freaking know, maar dit is puur natuurlijk gewoon even de XP snel. En we gaan er natuurlijk hier nog gewoon even snel, wat dat betreft, leveltjes van halen, of in ieder geval geld van halen, dan kunnen we weer door. Aaron, ik krijg lekker een Dragontail op je, doei. En ik lavas level up, hoppatee, Dragontail ook nog op die Graveler. En de Graveler, jij mag dood, en nog een Graveler, ze houden maar niet op. Nog een Dragontail, hoppatee, hè. En we kunnen weer door. You've won the battle. Bijna nog 1000 Pokédollars gekregen. We gaan even de PC weghalen voordat we natuurlijk hier bijna ongeluk zullen achterlaten. En wat we dan gaan doen, mensen. We zetten hier nog even één keer een waypoint neer. Namelijk bla bla bla. We gaan terug naar het Pokécenter. We healen onze Pokémon. En we gaan weer terug die kant op. En dan zit het er alweer op voor vandaag. Dat betekent dat we morgen wederom een awesome dag hebben. Namelijk wat evolves. Misschien zelfs wel een ei wat uit gaat komen. Dat is natuurlijk wel iets wat best wel episch is. Ondertussen natuurlijk ook onze Eevee die we weer mee gaan nemen. Die gaan we meteen er even uitgooien. Want hey, zodra die uit de Pokéball is, is die tenminste blij. Dylan, moet ik ook bewegen voor mijn Eevee? Of loopt hij, zeg maar, omdat hij zelf loopt, hoeft dat niet? Hoeft niet per se. Ik heb met mijn Riolu op de Mob Tower ook gedaan. Oké, fucking awesome. Dan hoeven we dat niet te doen. Ik zie hier nog wel een Electric Shard. Stel, we willen uiteindelijk toch nog een Jolteon maken. Wat hoogstwaarschijnlijk gaat gebeuren. Hebben we tenminste alweer een stukje Electric Shard wat wij weer mee hebben. Dus dankjewel. Hier zit nog een stukje. Ja, dat zijn van die dingen... Je moet het maar gewoon meenemen, als je het toch ziet, weet je? Je kan het wel laten liggen, maar dat is ook bijzonder. Nou goed, dat was wel voor nu, mensen, want ik zie ook geen Electric Shards meer zitten. Dus ja, mensen, ik bedank jullie enorm voor het kijken naar deze aflevering van de Pixelmon. Mocht je het leuk hebben gevonden, vergeet niet even te liken, te reageren, te abonneren. Abonneer op Dylan's kanaal, linkje in de beschrijving. En mensen, tot de volgende keer.